Shopping. Save now, buy later. Lenny is lekker een middagje aan het shoppen. Hij ziet een mooi shirt hangen, maar twijfelt of hij het shirt wil kopen. Hij opent Shopping, meldt zich aan via Pinterest, opent de barcode scanner en maakt een foto van de barcode. Op deze manier wordt het product wat hij mooi vindt opgeslagen op zijn Pinterest-bord, zodat hij het later die dag of ooit een keer aan kan kopen als hij zijn beslissing heeft gemaakt. Onderweg naar huis begint hij toch te twijfelen. Zou ik dat shirt nou wel kopen of niet kopen? Hij weet het gewoon niet zeker. Een paar momenten later zit hij lekker naast de sloot nog één keer naar het shirt te kijken. Hij twijfelt nog steeds. Hij weet niet zeker of hij nou echt het shirt moet kopen of dat hij het beter later kan doen als hij meer geld heeft. Een paar momenten later, als hij op de brug zit bij de sloot, denkt hij nog een keer goed na en neemt hij vervolgens het besluit om toch het shirt te kopen. Hij opent de Shopping app, klikt op het shirt, gaat naar de website van Shubi, bestelt het shirt in zijn maat en bevestigt de order. Het shirt wordt binnen een dag bij hem thuis bezorgd en Lenny is helemaal happy. Zo makkelijk is Shopping. Het is de oplossing voor al je twijfels tijdens het shoppen.